De oud-dragster is moa's voor het laatst jongen bij een pinautomaat in Greens. Omdat hij zijn tjenstpistool bij hem had, moet je politie en familie haar een grutte zwargen. Juster is al mooi een helikopter bij Beestensweg zocht. Uiteindelijk is dit gebied gekozen omdat we weten dat Friso in dit gebied nog wel eens kwam. Is dat eigenlijk de enige hint waarom jullie dus hier zoeken? Dat is op dit moment echt de enige hint. Wouda hier mandje de nachtdienst in matten, maar hij kwam net opdagen. Collega's zeggen het komt wel eens vaker voor dat dat gebeurt. Dus ze zijn nog wel geprobeerd contact te krijgen, telefonisch contact. Dat was niet gelukt. Ook in zijn woning bleek hij op dat moment niet te zijn. Nou, dinsdagochtend had hij zich nog niet gemeld. En toen hebben we gezegd, wacht even, hier klopt iets niet. Vanaf dat moment zijn wij uiteindelijk aan het zoeken gegaan naar Friso. De snieën maakt het ziek in Joert net makkelijk. Maar de politie is binnen motiveerd. Net alleen nog omdat Wouda een wapen had, maar ook omdat het om een collega gaat dat ze oorin zitten. Ja, natuurlijk. Ook zeker de eenheid waar hij werkt in Delfzijl, maar ook het team waarin hij werkt, ja, die zijn natuurlijk ook erg ongerust. Dat betekent dat al onze collega's uitkijken naar Friso. En we moeten afwachten of we hem nog terug zullen vinden. Als hier niks gevonden wordt, wat dan? Ja, dan zullen wij nog wel met het team natuurlijk verder gaan naar alle andere informatie die we nog hebben. En dat betekent voor ons nog steeds, ook richting het publiek, hebt u deze collega gezien of misschien eerder gezien, dan zijn wij echt benieuwd naar die informatie als die nog niet bij ons bekend is. Want ja, de dagen gaan zo langzamerhand wel spelen. Hij is inmiddels ruim 3 dagen weg en dat is niet gunstig. Wouda had mogelijk geen eigen auto. Daarom ziet de politie ook naar een mountainbike. Want nota had de ziekactie geen resultaat hoorn.